Hier binnen de oren. Uniek, Sally, Wunder, Rijntje, Yveske en Coralle. Hé jongen. Wat is er toch met dat gebeurd, hé? Juster weer iemand die had hem behandeld. Hier is hij. Hier in de nek zit iets net goed. En dat veroorzaakt de attractie. Een wobbler kun je het misschien wel nemen. En daardoor had hij dus de zenuwen die wat in de knel zitten. En daardoor had hij geen controle over zijn achterbenen. Dus hij is behandeld en nu is het gewoon een paar maand afwachten. Of het beter werd of net. Dus heel frustrerend. Dit heb ik natuurlijk net hoopt. Maar ik hoop dat we hem toch helpen kunnen. En de gemiddelde veearts die zei het. Je hoeft geen tiert in te steken, want nou ja, ze worden toch net volle beter. Maar dat is dus even afwachten hoe dit gaat. Nou, de gemiddelde hinders die dat hebben, die krijgen een spuitje. Omdat er net zoveel weer helemaal goed werden. Ik vind het heel moeilijk even om uit te lezen. Maar ik jou hem nog een kans. En ik hoop dat de behandeling van Juste dat het geholpen heeft. En we kunnen eventueel over een maand of 2 nog op foto's zetten. Röntgenfoto's van de hals en misschien van de regen. Ik weet het net. Maar dat is het vervolg. Dat ik daarmee nog meer uitsluiten kan. En zien wat het behandelplan is.
En zien dat hij uiteindelijk weer beter wordt. Maar dit heb ik net toch al een keer. Toen ik Rising Star voor het eerst zag. En toen ik hem kocht. Oké. Ik let hem maar.